De vier seizoenen van Gerard de Nooijer bij Goes zijn eigenlijk in de volgende drie beelden samen te vatten. Hier juichen de spelers om de promotie van de tweede naar de eerste klasse. Nog een jaar later gaat Gerard de Nooijer op de schouders van de spelers naar een nieuwe promotie. En zelfs in de hoofdklasse wist Goes zich te handhaven door deze schitterende goal van Goes-speler Thierry. Gisteravond maakte de Nooijer zijn vertrek aan de spelers bekend. Ja, vielen huilend in mijn armen. Ja, nou ja, zo kan je het eigenlijk niet noemen. Maar de spelers begrijpen ook wel dat ik een stap hoger wil en dat niet dit mijn eindstation is. We waren wel allemaal heel blij voor omdat hij deze kans krijgt. Niet zomaar een kans, de Nooijer kan trainer worden in het betaald voetbal. Ik had Goes al bekendgemaakt dat mijn ambitie hoger ligt dan bij Goes. En Dordrecht heeft me een aanbieding gedaan. Die moet ik natuurlijk nog wel ondertekenen. Maar ja, die denk ik goed genoeg is om ermee aan de slag te gaan. Wel Dordrecht, maar geen Goes meer voor de Nooijer. Hij maakt het seizoen nog wel af, maar moet met Goes waken voor degradatie. Ja, en hij maakte zelf ook belofte dat hij wilde afsluiten door in de hoofdklasse te blijven. En ik denk dat dat ook wel met deze groep moet kunnen. Nou, daar gaan we alles aan doen. En we staan er nog niet goed voor. Maar oké, het is ook niet dat het echt penibel is dat we geen kans meer hebben om in te blijven. Dus. En die afspraak hebben we. Die hebben we in het begin van het seizoen gemaakt. En die zal niet veranderen nu omdat ik wegga. Tot slot de JVOZ. Hoe zit het daarmee, Gerard? Daar blijf ik altijd bij betrokken. Alleen wat ik nu wil. Ik wil mijn coach betaald voetbal halen. En daar heb ik me ook voor ingeschreven. Ik ben benieuwd of ik daar toegelaten word. En dan krijg ik ook de kans om hoofdtrainer te worden binnen 2 jaar bij Dordrecht. Ja, als ik me verder kan ontwikkelen. En dat is ook mijn ambitie. En ik heb die heel goed naar mijn zin gehad, 4 jaar lang. Maar ik wil, wat ik net al zei, mijn ambitie is veel hoger.